De overall finale van de Horses to Fly KNFPS sportcompetitie. De 3 kampioenen gaan het tegen elkaar opnemen. En de eerste is in aantocht. Rommert 498. Met Lieke Lux. Kampioen bij de jongwaarders. En het zou zo mooi zijn als je ontvangt met een daverend applaus. Lieke Lux en Rommert 498. Friso Cesar, zoon van Mees 497. Laat het horen voor Sibren Minkema. Cecilia von Greifenstolz, dochter apart de 472. Hier is Albert Lux. Ja. Albert Lux eindigde in de finale met gelijke punten als Lubbert van Oene. En dan zie je 2 concurrenten van elkaar. Die helpen elkaar weer in deze superfinale. Want Lubbert is in dit geval de groom van Albert. Mooi hè? Albert krijgt natuurlijk wel een geduchte tegenstand van zijn dochter. We zullen zien. Esther 1 en Jenny Veenstra, de juryleden. Harco Naber, de arbiter. 2017 gewonnen door Joppe met Henk Hammers. Naan in 2018 met Sibren Minkema. Winnaar in 2019 Sven B. met Sibren Minkema. 2020 gewonnen door Wende van der Zunnen met Henk Hammers. 21 geen competitie verreden. Vorig jaar gewonnen door GPD Wart met Jelmer Ketelaar. Ja, wie gaan we daar vandaag aan toevoegen? We met een schorderij in deze overall finale. Het gaat er nu om. Kijk naar de houding. Kijk naar de beweging. Voor- en achterbeengebruik. Zweefmoment. Power. Expressie. Van de grond af ketsen. Ze doen het weer in deze finale. De finales. Ja, het publiek is weer als van ouds. Mooi om te horen. Gaan we hand veranderen, let u op. Let u op. En dan zo dadelijk op die andere hand moet het gebeuren. Jenny Veenstra en Esther 1 zullen bepalen wie er kampioen der kampioenen gaat worden. Want laten die paarden zich extra zien. 3 toppers in de baan. Eens kijken wat de mening van het publiek is. Wie vindt u dat er moet winnen? In eerste instantie binnenkomen 25
Dan opstellen 245 en dan opstellen 192 voor de onderopstelling. Voor de onderopstelling. Zoals we dat in de andere finales hebben gedaan, zo doen we dat ook in de overall finale. Alle 3 aanspanningen moeten zich nog 1 keer bewijzen. We gaan er 1 winnaar uithalen. Alleen de winnaar wordt geplaatst. Nou, meneer Van der Meulen, ik denk dat we kunnen. We hebben hier naartoe gewerkt. Competitie begonnen hier in Leeuwarden op Indo-Friesland. Daarna op het Epicentrum Extal. Derde wedstrijd in Sonnega. Hier de finale der finales met de 3 kampioenen. Dames en heren, nu mag op u een tikkeltje meer doen. En ook aan de overkant op de loges. Laten we zorgen dat jullie er zijn. Let op. Kom op, Albert. En mensen aan de overzijde, wat vinden jullie? Ah, extra. Extra. En dan gaat de jury bepalen wie het gaat worden. Dan gaat de jury bepalen wie een overal kampioen wordt in het jaar 2023. En in koor riepen de dames nummer 25. Sybren Minkema, Friso Cesar, overal kampioen. Applaus. En de 2 andere aanspanningen mogen opstellen. We gaan huldigen. Stuursteden erbij vragen. Herma die komt er al aan. Herma reikt de prachtige ereprijs uit. Ranna, hoe heet die ereprijs ook weer? Zeg het eens even. Het Steenhinde. Ik kon het niet mooier zeggen. Mensen, het was geweldig deze overall finale. Bestuursleden Karin Biedeveld, Helle Rijks, Johan Hielkema, Sanne Korstra hier aanwezig. Gaan de prijs uitreiken. Herma gaat de ereprijs uitreiken. 1 en multikampioen vandaag. Friso Cesar van Mees 497 met Sybren Minkema. Top. Geweldig. Sybren won met Nane 492 in 2018. Sybren won met Sven B in 2019. En nu wederom de overwinning voor Sybren Minkema met Friso Cesar. Winnaar in 2023. Hulde ook van het jurykorps. En nog even een eerste reactie van Sybren Minkema. Hij heeft daar straks al mooie dingen gezegd. Sybren, nog even een reactie. Winnen verveelt nooit, hè? Winnen verveelt nooit. En ik moet zeggen, als ik dit jaar nog even bij voorjaars beschouw, is het een jaar voor mij natuurlijk waar alles klopte. En dit is denk ik nog even de kroon op het werk. En het paard kan nu de volwassen wedstrijden in. Ik ben heel erg blij met hem en we gaan zuinig met hem om. Super, zuinig met hem om. Dames en heren, mooie woorden van Sybren Minkema. Ook die 2 andere toppers hebben het prima gedaan. Albert Lux met Cecilia von Kuyvenstolz en de dochter van Albert, Nieke Lux met Robert 498. Maar dit is de kampioen der kampioenen. En dan laat ik het aan het publiek over. Hoe mooi jullie het hebben gevonden, dan mag je nu laten leggen.
overal kampioen Friso Cesar, Sibre Minkema, Robert 498, Lieke Lux en Cecilia von Gravenstons met Albert Lux. Vader en dochter nog even gezamenlijk naast elkaar. Kijk eens hoe mooi beeld. Kijk eens, we maken ze er een mooie presentatie van. Proficiat. Ah, vader en dochter, kom nog een keer aan zingen. Laat je horen. Kijk, kijk. Mooi. Super. En vanaf de marge is stil aan de overkant. En door de wakker. Oh. Ja, dit was het alweer. Super bijdrage van de sponsors, met name hoofdsponsor Horses to Fly. Het was een geweldige morgen.